niemand. Ik ken jullie allebei. Jullie sloten me op, bonden me vast op dat bed, probeerden me te elektrocuteren. Maar we zitten slim af. En die Wouter ook. Wist hij dat hij het voorwerp in handen had dat zijn dromen kon laten uitkomen en hem superkrachten kon geven. De klootzak kiest ervoor om duizenden mensen op te offeren, hun levenskracht te stelen zodat hij superkracht krijgt. En dan? Niets. Iedereen leeft nog. Er is niets veranderd. Kessler is de eerste die de situatie onderkent en zegt te weten wat er mis is. Als Zeke hem de neurobol geeft, kan Kessler hem de superkrachten schenken. Mijn
beste vriend, kijk me aan. En maak dan zijn tweede fout. Alden wordt gek van het verlies van de Neurobol. De toren begint te schudden en in te storten. Ik was zo verbijsterd dat ik de klap nauwelijks voelde.